1,9 miljoen Eerst-Europeanen binnen tijdelijk detacheerd in het buitenland. Dat gaat net altijd goed. In gewoon gevallen worden de mensen misbruikt en uitbuiten. Ik in Friesland wie net de oudereren voorbeelden van. In februari 2015 werd duidelijk dat bij een paar Frieske projecten eerst Europese werknemers onderbetalen worden. Dat bad onder andere bij het werk aan het Escher-aquaduct bij Ljouwert. Vakboen FNV brengt het nijs naar boeten. FNV heeft hier geconstateerd dat tientallen buitenlandse uitzendkrachten fors worden onderbetaald. Wat is fors? Het gaat om een paar €100 per week. En op jaarbasis is dat minimaal €13.000 per uitzendkracht. Ik ben het werk aan de centrale as. Zo'n gewoon buitenlandse meewerkers net krijgen, werd ze het jocht op hebben. Opdrachtjouwer provincie Friesland schrikt van die berichten. Ik weet wel dat de provincie Friesland versteert dat er regels nooit komen worden. En dat net bad, dat er dus acties en sancties op zitten. We verlangen dat de onderbetaling direct opgelost wordt. Dat de uitzendkrachten nabetaald worden. En wij willen dat dit soort toestanden in de toekomst niet meer kan gebeuren. Dus wij willen gelijk loon voor gelijk werk voor iedereen, of je nou uit Nederland komt of uit het buitenland. En daar is nu geen sprake van en daardoor leidt dat tot verdringing van werkzaamheden voor mensen uit de regio. Nee, strenge regels uit Europa, maar er definitief een eindmeidje om het verschillende betalingen van mensen uit binnen- en buitenland. De bestaande regels voor het inhuren van buitenlandse werknemers binnen 21 jaar oud en net wetterdicht. Nieuwe regels van Agnes Jongerius met een eindmeidje onder ongelijke betelling van buitenlanders en Nederlanders. Als je zegt, ik heb die collega's nodig. Ik kan mijn project als groot bouwbedrijf niet draaien zonder die collega's uit Oost-Europa. Betaal ze dan maar gewoon fatsoenlijk. En zorg ervoor. Geef ze maar een contract en geef ze de gewone CO-beloning. Geef ze alle bijbehorende aanspraken. Want als je ze nodig hebt, kun je ze ook goed betalen. U wilt dus Europa een stukje socialer maken. Ja, vindt u hier daar een meerderheid voor in het parlement en ook in de Europese Raad, de vergadering van de regeringsleiders? Ik denk dat het in het Europese parlement gaat lukken. Omdat steun van de Christen-Democraten ook, hè? We hebben ook steun van de Christen-Democraten. Dus ik denk dat het ons in het voorjaar gaat lukken om hier een meerderheid te krijgen. Bij de verschillende regeringen ligt het nog een beetje gevoelig. En tegelijkertijd denk ik, dit is zo essentieel. Je kan in Nederland niet de straat op gaan. Je kan in Nederland geen gesprek aangaan met mensen over Europa. Of ze zeggen, Europese samenwerking, nou ja, ik heb daar vraagtekens bij of ik vind het prima. Maar aan die uitbuiting moet een einde komen. Een ander effect is, Nederlandse bouwvakkers komen soms niet aan het werk omdat er Oost-Europeanen worden ingehuurd voor een veel lager loon. Precies, en dat is een vorm van oneerlijke concurrentie. Ook oneerlijke concurrentie naar die bedrijven die het wel fatsoenlijk proberen te regelen. Want als die dan een inschrijving hebben en hun gewone calculatie op tafel leggen op basis van de Nederlandse CO en op basis van de Nederlandse bijbehorende sociale afspraken. En je daardoor de inschrijving mist, dan is dat ook oneerlijk naar die bouwbedrijven, die transportbedrijven, die midden- en kleinbedrijven die het proberen fatsoenlijk te regelen. Dus er is volgens mij zowel van de bedrijfskant als van de kant van de collega's een noodzaak om deze regels eerlijker te maken. Niks tegen vrij verkeer van werknemers, maar wel tegen uitbuiting en oneerlijke concurrentie. Dat is de strijd die we hier voeren. U bent hiervoor ook naar Roemenië geweest. Wat zeiden ze daar? Applaus mevrouw Jongerius, we steunen u? Of, Nou ja, je ziet dat de Roemeense vakbonden zeggen, het wordt tijd dat er een einde komt aan de uitbuiting van onze mensen in het buitenland. Zij zeggen soms ook, die postbusbedrijven, daar zitten helemaal geen Roemeense eigenaren achter. Maar gewoon andere westerse bedrijven die van de Roemeense U-turn gebruik maken, de U-bocht gebruik maken. En daarmee Roemenië een slechte naam geven. Er zijn mensen die ook in Roemenië fervent tegenstander zijn van het aanpassen van de regels. Maar ook mensen die zeggen, wij krijgen er een slechte naam door als deze misstanden laten bestaan. Dus laten we deze misstanden de wereld uit helpen. En dat kan door de regels aan te passen.
En wil ik even nog met u hebben over een groep mensen die meestal wat meer verdienen. Europarlementariërs en eurocommissarissen. Begin deze week kwam er een onderzoek naar buiten dat nogal wat Europarlementariërs meteen na afloop van een mandaat aan de slag gaan als lobbyist. Ook eurocommissarissen. Ja, dat bezorgt Europa natuurlijk geen goede naam. Wat vindt u daarvan? Nou, ik vind het terecht dat mensen daarvan zeggen, moet dat nou eigenlijk allemaal? Je hebt gelijk, het bezorgt ons geen goede naam. Ik vind het eigenlijk onbestaanbaar dat we geen afspraken maken waarin we zeggen, je gaat niet na een periode hier je werkervaring vervolgens dan hier weer te gelde maken. Dus wij pleiten voor een afkoelingsperiode voor Europarlementsleden, maar ook voor eurocommissarissen. En die afkoelingsperiode die mag echt best een paar jaar zijn. Hoe is het om te polderen in Europa? Nou ja, dat is wel heel anders. Zeg maar, 's lands wijs, 's lands eer. Men heeft in andere landen andere gebruiken. Ze zeggen soms ook, Nederlanders zijn zo enorm direct. Maar als wij iets willen bereiken, dan zeggen we meestal, hier willen we graag uitkomen. En gaan we samen aan tafel zitten. Ik denk als het mij zou lukken om rond die detacheringsrichtlijn een parlementaire meerderheid te bereiken, dan heb ik mijn poldervaardigheden op een goede manier ingezet om ook echt iets te verbeteren.